Vrijdagmiddag werd op het Schouwburgplein in Venray de veiligheidsmarkt gehouden. Jos Willems van de brandweer Venray legt het belang uit van een dergelijke markt. Nou, het is belangrijk dat de mensen bewust zijn van veiligheid, brandveiligheid, veiligheid in het algemeen, zodat ongelukken, branden voorkomen kunnen worden. Ja, zodat we de jeugd en de mensen omstreken van Venray kunnen laten zien wat wij in huis hebben, wat wij kunnen bieden en waarom wij zo belangrijk zijn in Nederland. Als eerste om de wijkagenten weer in contact te laten komen met de burgers, met de mensen van Venray, om te laten zien dat er wijkagenten zijn. Dat is één. En ook natuurlijk om te laten zien wat eventueel de veiligheidsdiensten allemaal voor de burgers van Venray kunnen betekenen. Nou, veiligheid staat natuurlijk voor alles. Dus de marché die wil ook daar zijn steentje bij bijdragen. Dus vandaar de veiligheidsmarkt en maken wij de marché ook daarin bekend. Maar verwarren de kinderen jullie al met de politie of niet? Ja, zeker wel. Dus ze vragen natuurlijk heel zichzelf onterecht af van wat is nou het grote verschil. Nou, het grote verschil is inderdaad dat wij het stukje militair dan nog hebben. Dus militair strafrecht, militair tuchtrecht, wat even om de hoek komt kijken. Iedere discipline richt zich op een ander gedeelte van de veiligheid. We proberen het zo veilig mogelijk te maken voor de mensen, maar dat lukt ons niet altijd alleen. Daarom is het ook heel belangrijk om goede contacten te krijgen met de burgers en door zoiets te organiseren wordt de afstand tussen de politie en de burgers een stuk kleiner. En daardoor komen misschien de burgers sneller naar de politie toe met informatie waar wij wat mee kunnen. De brandweer adviseert, we hebben hier het stand van Brandveilig Leven. Daar kunnen mensen bewust worden wat rook in huis doet. Mensen kunnen ook bewust worden dat het belangrijk is dat er rookmelders in huis hangen. Wat kunnen mensen zelf doen bij een brand en eventueel een evacuatieplan opstellen. Dat vinden wij als brandweer heel erg belangrijk. De Marché is een politieorganisatie met een militaire status. Dus alles met betrekking tot militairen, zeg maar, dat pakken wij op. Dus wij hebben de kazerne De Peel die hier verderop zitten, in de buurt van Venray. En alle militairen die daar zitten en alle politiedingen, zeg maar, die vallen dan onder de Marché gebeuren. Nou, zonder defensie zouden we misschien hier in een andere taal spreken. Zo'n stukje voor nationale veiligheid, een stukje stabiliteit in Nederland en in de internationale gemeenschappen. Jullie hebben ook een aantal mooie speeltjes meegenomen. Wat staat hier om de hoek? We hebben hier op een standaard hebben we de stingen staan, die we man-portable kunnen bedienen. En hier achter ons ziet u een Fennec met een Stinger weapon-platform bovenop de Fennec. En waar gebruiken jullie die voor? We gebruiken die voor om toestellen uit de lucht te schieten, indien nodig.